Hartelijk welkom bij de première van Mees Kees op Kamp. Een superleuke voorstelling voor het hele gezin. Er zitten heel veel leuke grappen voor de volwassenen in. Wij hebben ook heel hard gelachen. Ik vond het echt heel vermakelijk. Wat vond jij ervan? Ja. Ook leuk, hè? Echt emoties, ook positief, droevigheid, echt alles zat erin. Ja, geweldig. Superleuk, heel kleurrijk, heel muzikaal en ja, echt genieten vond ik het. Ja, heel verrassend, het bleef de hele tijd doorgaan. Je bleef niet stilzitten. Luc Haas is gewoon geweldig als Mees Kees. Die belichaamt gewoon heel Mees Kees. Ik vond het zo leuk, echt zoveel energie. Ik heb echt gelachen. Ik vond het onwijs leuk. Ik was super enthousiast. De muziek vond ik ook heel leuk. Het decor was tof. Ik heb zo gelachen en van begin tot eind gewoon. Ja, gewoon echt voor jong en oud ook. Goed gecast, hele leuke cast. Goede kids ook allemaal. Ik vond het heel leuk. Ik was met kinderen mee en die hebben genoten. En als die hebben genoten, dan is het een topavond. Ik vond hem fantastisch. Ik ben heel trots. Mensen moeten hier lekker naartoe gaan. Het is echt een heerlijke voorstelling voor jong en oud.